Dan moest ik even de neus erin steken, want dit is de enige tulp die roept. Maar ik roep niks. Hoi, ik ben Laura en dit is Klik mij de Natuur. Een nieuw programma over uw Frieske natuur en de mensen die daar mijn leefde onderwerkje. In deze serie ga ik mijn vrijwilligers op pad die haar inzetten voor de natuur. Want zonder vrijwilligers, geen gegevens, geen tellingen, geen bescherming. In elke aflevering haak ik nog een opdracht. Ik moet een bijzondere natuurfoto maken. En die foto's binnen uiteindelijk te bewonderen in Natuurmuseum Friesland. Is deze scherp of krijg net? Ja, dit was scherp. Joet gaat mijn reis verder en ontdek ik de wereld van stezenplanten. Mijn natuurgids Betty Kooistra van het Frieske Geer. Goedemorgen Betty. Nou, goedemorgen Laura. Wat leuk dat ik hier trek. Ja, en wat fijn dat ik je wezen mij. Wat een prachtig plak. Dit is echt een schitterende plak. Ja. Het is een van mijn favoriete plakjes in deze tijd als de stezenflora bloeit om naartoe te gaan. Want waar binnen we? We zijn nu op Martena Staten in Kwaaien. En dit is het zwartje. En we gaan dus op zoek naar de mooiste stezenplanten. stezenplanten. Nou, ik ben benieuwd. Welke kant gaan we op? We gaan naar links. Stezenplanten binnen speciale planten die het honderden jaren lang terug de mensen naar Friesland bracht binnen. Ze groeien op oude landgoeden, bij staten en kastelen. Omdat ze het goed doggen op kolkhoudende boeien. Betty, waar komt nou die liefde voor de natuur bij? Oei, dat is altijd zo'n hele moeilijke vraag. Want Sorry. dat weet ik eens net. Maar ik denk dat ik dat als famke altijd al gewoon had. Want ik kom uit een dwarfkade, ik heb erachter. Ja? En we werden boeten uit. En dan ben ik altijd een bloempje. Dan mijn huid weer altijd te ijsziekje en in de rijden. En het had altijd zo west. Ik ben als famke altijd boeten. Nou, dan maak ik hier even een foto van. Nou, dat is hartstikke leuk. Dat is een mooi bosje. Er zijn halfworteltjes. Die bal is ook echt half van binnen als die tros snijdt. Mooi roze. Ja, en waait ik haast niks, joh. Nee, dat dat is is voor de handig. foto. Ja, want dan is het een hard beweging, zo'n scherpte. Het is weer tijd voor tips en tricks van Sita. Sita, die heeft ik altijd meestal moest scherpte gypte als het om fotografie gaat. Ja. Maar kun je me wat toe uitlezen? Ja, zeker wel. Nou, scherpte diepte maakt het eigenlijk spanning in de foto. Als bijvoorbeeld hier deze takjes haast, met de bladjes die komen. En dan kun je hier op voorkant scherp stellen. Dan komt de achtergrond wordt zacht. En dat zust ik vallen in portretfotografie. Ja, dat als toen selfie-makers bijvoorbeeld. Ja. En in dingen zicht, en vooral in die portretstand van Sint-Wurg, is het heel goed dat de achtergrond heel vaag maken wordt. Ja. Door die mobiel, dat is al een mooie techniek. Maar daar kun je dan zelf ook wel wat invloed op uitoefenen. Als de hier makers, dan stel je hem scherp op een voorgrond, krijg je de achtergrond wazig. Ja. Maar als je hem wat verder scherp stelt, en dus zoals hier tussen terug de foto maakt, dan krijg je een oren scherpte diepte. En wanneer maken ze dan welke keuze? Ja, dat mag steeds zien wat de compositie is. Het woord stezen komt van een oud-Fries woord, steenhuis of ordelijke staten. Een protte van deze planten bloeien in het ieren voorjaar, voordat de bijen bladeren krijgen en de groen in de skaat lijkt. En Betty, hoe ben je hier zo inrollen dan? Nou, ik mocht heel graag fotograferen. Nou, en ik had de opleiding als natuurgids toen doen. En toen kwam ik op een gegeven moment, daardoor kwam ik op Dekema. Ja. En daar stonden de halfwortels. En ik hoorde altijd al van krokussen en snierklokjes. En nou ja, toen zei ik toen weer het mis. En toen had ik dus een opleiding doen van natuurgids. En toen ben ik vrijwilliger geworden bij het Frieske Geer. Ja. En ik die excursies wel bij het Geer. En ik mocht ook heel graag fotograferen. Dat doe ik nog steeds. En toen had ik mij een vriend, Boyan, hij zei, wie maakt eens een keer die matten staan, zei hij. Dan moest je zien hoe het Haarlems klokkenspel, hoe mooi het dat is. Nou, toen kwam ik hier met hem, nou, ik vond het helemaal geweldig, ik ben op slag verliefd. Als een onderwerp naar achteren stiert en door was voorin wat een zacht focus hebben bijvoorbeeld, dan pak je iets op een voorgrond wat zachter is en dan zet het onderwerp in de achtergrond scherp. Ik even zien of ik dit hier leuk deel zetten kan. Dat zal wel heel vet wezen. Nou, kijk eens hoe leuk. Ik weet het, ik zag het krek. Ik denk dat de bim er krek tussen zitten. Ja, maar als je nou staat stien, dan ben je zo hartstikke. Hartstikke goed. Nou, dan gaan we. Dan mijn stoel pakken. Oh ja.
En dan moet je bepalen als je hem steend maakt of dat je hem... Maar dat is wel grappig, omdat ik van deze generatie ben. En het denk vanuit een TikTok en een Instagram story doch alles steend. Ja. Maar dat hoeft misschien helemaal net. Nou, het hing er een beetje van af was het verslezen was. Dus als je een landskip hast en hoe maak je er een steende foto van, ken wel, maar dan ontbreekt er een hele protte in beeld. Dit is toch wel heel mooi, hè? Die drepjes zitten er nog op lezen. En de scène schiet er mooi op. Ja, dit is toch een van de mooiste stenen planten, vind ik, die we hebben. Wat maakt het hem zo mooi dan? Nou ja, het is de invaart, denk ik. Daar hou ik van. Voor tulpen is het een moeilijk ding, want ja, hij is zinnig, maar hij is verder heel eenvoudig. Hij is gewoon giel en dat er iepen staat, ik maar die melderaden en die stempel. En dat het zo waar is nou, en hij staat hier, dan moest ik even de neus erin steken. Oh, Want dit is de enige tulp die roekt. wij kan zitten. Ja, doe maar. Ja, Maar ik roep niks. dan ben je maar de iepen steken. Oh, deze is wel een beetje hier. Ja, hij komt al een beetje Maar waar hier. roept hij dan uit? Nou, hij roekt heel, ja, wat zwiertiger roekt hij. Hij roekt echt lekker. Als je hem nou op portret zet, Ja. dan doet hij automatisch op een mobiel al de scherpstelling op een andere manier. En dan kun je kiezen. Zo, daar is nou die hele grote stam ervoor, hè, die tak. Dus dan is er even een oorplakje ziekje. Misschien kan je het beter hierbij doen. Hierbij. En als dit het onderwerp pakt, zo, dan krijg je wat zachtere dingen al hier. Ja, deze stam hiervoor. En... Precies. Zoals je nou weer rondjast, is deze best wel heel mooi lukt. Ja. Ja, dus als hier de scherpte en dit is onscherp en dan heeft een vrij rustige achtergrond. Kerst nog rustige meidjes, als je nog een beetje meer draait naar de BM, dan heeft daar BM als achtergrond. Ja. Of de draait hem helemaal verder, dan heeft hij de bos zeg maar als achtergrond. Dit is een hele roezige. Hier is het alle jaar, denk je, zoals dat deze scherp is, maar dit is wel heel veel aanleiding. Ja. Ja. Dus met dit soort fotografie is het mooi dat je een rustige achtergrond hebt. Is er nog genoeg interesse vanuit jongeren in de natuur? Nou, dat komt wel wat meer. Ja. Ik doe een heel soort excursies en ik wil cursussen en zo. En het is toch, de jongere eind van het zitwerk begint eigenlijk bij 40, 50 jaar. En wat daaronder zit, daar verneemt het er volle van. En dat is natuurlijk wel heel jammer. En we proberen dan ook wel met moderne dingen, zoals fotografie en zo, om de jonge meisjes er weer bij te krijgen. Maar ja, het is toch Bloedreeg. Bloedreeg, ja, bloedreeg. Oh, ja, ja. Zo, maar Sjen, deze ben echt fotogeniek, hè? Oké. Dan ga ik ze in het kaart zetten. Is dat ja, erg? nee, dat is het erg. Ik moet even aan... Ja. Als ze in de scène hebben, dan ga ik een stapje aan de kant. Ik weet het even net. Het is dit ingewikkeld. Daarom heb ik dit mezelf verteld om te dwan. Ja, dat fotograferen is altijd moeilijk. Ik wil er eigenlijk even wat gypte in. Oh, ja. Ja? Ik heb nou een foto met die mij de achterkant Ja. en de voorkant van dit plantje. En dat heb ik met die wasplant ik. Oh, wat leuk. Hoe haast dat hoorn dan? Ik kom bij die... Oh. Nou. Ja. Ja. Oh, die is leuk. Ik vind deze misschien nog wel bijzonderder, want daar is de achterkant. Ja, maar dan is die net scherp. Nee, maar ja, dat is een artistieke keuze. Dat is een artistiek, ja. Is deze scherp of krijg ik net? Ja, die is wel scherp. Dit is te leeg. Het misschien nog één keer proberen, maar... Dan maar sterren. Nou maar één keer proberen. De aanhouder wint. Ze ziet er net uit, nou, maar... Ze zijn nou wel helemaal mooi, hè? Ja. Oh, dit is echt... Oh, het is prachtig. Nou, als je helemaal blij Ik ben bent, helemaal blij. niks aan de waan. Het is die foto. Oh, zeg maar. Oh, geweldig. Maar die Oh, drup. ja. Oh, dat is bijzonder. Wie haagt hem? Mooi scherp en die druppel erbij. Ja, en ik denk zelfs dat de bloemkastje in die druppel. Dat kan, ja. Daar zit nog iets blauws in. Wow. Oh, dit is de winnaar. Ja, van. dit is de winnaar Ja, van Joet. ja. Zo, hartje erbij. Helemaal goed gekeurd.
Nou, dankjewel. Ik heb echt zo'n leuke dag, hoor. Prachtig, mooi Ja. zo. Ik vond het echt Ja. fantastisch. En iedereen kan je van genieten, hè? Ja, dat is Als goed je de om te weten. eigen mariepen had. Inderdaad, hadden eigen niepen. Ja, Sjen. En dan heb je alleen maar een telefoon mee te nemen. Dat is de Daarom, prachtigste dat is al foto's goed. maken. Ja, Dankjewel, Hartstikke Betty. mooi. Echt, Graag dankjewel. Dankjewel. oké, super. Even het nu zo aan. Ja. Oh, Weet je wat voor roer hebben? Dan loonmeest me in ieder geval dat ik echt in de natuurwest ben. Ja. En dan begint nou de aantiteling. Maar ze hebt nog net voort. Trientje, Hilly, Meerte, Rob en Bertina. Dank voor het insturen van Jimme natuurfoto's. Hast u ook een mooie natuurfoto? Stuur hem dan naar dit e-mailadres. En waar wit komt die foto in de volgende uitsturing. Succes!